En Thea had de allergrootste. Allereerst. Joho, joho. Proost. En wie hoop je dat er? Vols. Slaaf. Hier, dan maar zeggen hoi en naar je dag. Slaaf. Dag. Allemaal. Jij is dat de Goedemorgen en naar je dag een nieuwe vlog. Ik ga zaak squal uitzetten en Ildo had krijgt bij opa en Beppe in Burgenbracht. Ik ben nu onderwijs naar de theatertuin. Wij gaan van de morgen al starten met de eerste tarierings voor de Kriesclip. Ik ga in de holle om alle nep Kriesbem vast in elkaar te zetten. Altijd een hele klus. En dit is echt alvast op te tuigen. En daarnaast hebben we een heel soort dozen. De meeste met al inpakt, er mag nog een peer, dus die moet er nog even inpakt. En ik wil nou, een peer dozen echt nog even zo'n mooie grote strik. Dus dat mag nog even. We kennen nog net een heel soort boetenman, het rijdt hield het nog wat waait. Dus echt het ding, kleerzetten kan nog net. Maar nou, de Kriesbem kunnen wel zo 4 kleer maken worden dat we ze er dan zadel zetten kunnen. Dus dat scheelt dus dan nog heel volle werk. Joet komt er een prutje helpen, Mon komt er een prutje helpen en Sneeuwt de Moon. Nou ja, dan willen we wel echt alles te plak zetten, dus dan komt direct nog een ploegje weer helpen. Dus dat is wel mooi, maar al die vrijwilligers is maar doen we dat. Heel zo wat ik niet nou, altijd wil helpen in de theatertuin, maar ik meestal niet vaker wel in mijn vlag voorkomen en ik in de Kriesclip voorkomen zullen. Dus dat is wel heel leuk om echt meisje al een, nou ja, een mooie herinnering van te meidje. Want nou ja, zo'n meidje natuurlijk net dagelijks mij. En het is een heel prettige drukte. Ik merk wel, nou ja, tot Jip in de nacht ben ik om praktiseren en heb ik dit wel, maar dan, oh, misschien een kind toch samen, misschien een kind toch zus. Nou ja, dan typ ik dat weer in mijn telefoon. Een hele lijst van dit mag nog dwan en dit kind nog voort of dit net. Dus het is een hele organisatie, maar ja, het is echt wel heel erg cool om te doen. Dus deze keer regisseer ik zelf net, dus dat liet ik een beetje los. Dat viel echt wel lekker. Dan ik viel me nog wel verantwoordelijk voor de set, hoe dat eruit ziet. Maar daarna dan doe ik de handjes omheen en zeg ik van, nou, sis maar, wij was meer haar. Wat was dat nog? Heerlijk. Dat, ja, dan geniet ik er wel persoonlijk wel, krijg ik wat meer van dan als de regidos. Want dan... ja, dan viel het echt als werk en nou ben ik eigenlijk weer even actrice en dan viel het ja, ben meer als hobby, zeg maar. Dat ga ik wel heel skof net in, dus dat is wel leuk. Nog een bak bij spul. Ik zal er aan staan vol, joh. Zeker binnenbrengen. Even zien, dan krijg ik ze niet door nog te. Denk ik niet. Up. Nou, en dan komen de oren extra, denk ik. Mooi liedsploegje hoeft ik net te groot, want nou ja. Zijn Kriesbem neemt een prutten rond in beslag. En dat er dan ook een prutten meisje omheen te steken is net handig. Ja, ik had het kacheltje even nog zetten. Oh, hier. Hier is uitgeën, denk ik. Ah, er lag een Kriesbem bracht. Een witte. Oh, shudder jongens, dit is toch cool. Al je spul bracht terug horen. Ik kan het zien, want dit is nog hier nog spul. Oh, wat leuk. Een bezem. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Ik kan er nog 10. Ah, we gaan niks samen die in mijn PM's. Hier al je nog Kriesbem. Tje, het begin eerder. Machtig mooi bij hem kilde. Wauw. En Boukje? Oh, dat was ik zo'n groot als mee. Ja, dat is wat meer, hè? Heel feest. En Thea had de allergrootste. Ja. Allereerst. Hier al 2. En hier ben ik mee bezig. Oh. 20 minutes later. Er komt Scott in de zaak. We hebben dus de moeilijkste Boukje, hè? Ja, wie mag er de rest bij? Even meer zien. Mooi. Even heel zaken. Wauw. Zit je helpen? Oh ja, dat mag wel. Ik denk dat we dan ik haast allebei hem had, hè? Ja. Ja, dat is wel echt. Toppie. Kriesbem op tuin, Kries moet zien hier. De willen is om een nacht. Nou, net om een nacht. Nee, nou, hoi. A little longer than a few minutes later. Nou, check dit, jongens. Ik sta wel blauw met. Prachtig. Nou, nog luchtjes en bal. Dit is al klaar. Nou, jongens. Hier, deze witte been is mooi met green. Boutjes nog met de tweede hond versieren. Die gaan overal luchtjes in.
Oh nee, dit is wat nog lucht gezien, hè? Nog één maar lucht Ja, gezien. doe het. Ja. Dit wordt wel mooi. Hey Lois, vies doet ik mooi? Welke vies de mooiste? Die het boutje had? Wat zie je wat er bovenop zit? Wie hoe dat heet? Een piek. Piek. Ja, dat is een piek. Die. Ja, dat is grappig. Wat hast u daar voor lekkers? Oh, Jokie? Lekker, lekker. Jochie. Jogo, jogo. Proost. Proost. Deze wil Goed, ik wat wil je horen? Tjoch. We horen even skoft. Even een stukje bal eten. En dan maak ik zo nog even op een paard, want ik moet nog al je ding ophellen. Nog zo'n stolp, een schaal met een stolp erop. En nou ja, nog wat oren dingetjes. Ik krijg nog een lesje met dingetjes die nog even komen moeten, die ik ergens online op een kop tikken ga. En dan ging ik, dan maak ik zaken, ik laat weer uit squallen hellen. En dan ging ik mijn zaken nog even de oren bij hem optuigen. A few moments later. Zo. Oh, wekkerke. Oh, ik moet zaak ophellen. Sure, maar goed ik de wekker zetten, hè? Ben er klaar voor. Maar dit is het laatste spul wat ik eigenlijk nog hellen moest. Alleen nog morgen nog de kribben ophellen. Maar ik heb een kribben nodig. Maar voor de rest ga ik dan nou alles in huis. Dit is weer nog even belangrijk. Schaal. Ik heb Klaasje zaken mee opkomen. Maar een lekker stukje vlees erin. Heerlijk. En nou ja, we hebben een hele grote kriesbjem. En ik dacht, ik kan dit wel als... ja, zeg maar als grote kriesbal erin hingen. Want zulke grote kriesbal kan ik natuurlijk nergens vinden. En die kriesbem ben, 2 kriesbem ben 6 meter hoog. Dus dat is nogal wat. Nou, Sjaakje is weer uit squallen. Ja. We gaan er wat pakketjes ophellen, hè? Moesten we ophellen. En toen hier een goed idee. Wat hellen we op? Ik zeg Oliebollen. En wie hoop je dat er? wafels Wafels. binnen. Zullen we even zien? Het is er wel omdat ik ze wafels op een vak kan steken. Nou, let's go. Zie je, hier is een hele kraam. Maar van alles en nog wat. Maar we eens even zien wat er al is. Ja, kom maar. Oh, dit ziet er lekker uit. Hallo. Oh, zaken. Mag ik die optillen of kist het zien? Ik ken niks in. Ja, zuster? Ja. Zie je, ik ben al hier bal. En dan hebben we hier donuts en wafels. Wat was het? Een wafel met roze chocolade. Maar die 2 e-bikers hier? Ja. Oké, doen we dat. Een wafel roze met die e-bikers erop. De voorste natuurlijk. Ja, zeker. Maar ik wil fjouwer appelflappen. En... doe ik maar fjouwer olendal. Zullen we dat maar? Ja. Oké. Dan doe maar iets. Of doe maar size oliebollen. Ik kom misschien nog wat meer mee zien helpen. Met je her, dan kan ik wat lekkers gaan. Ik zei die aan de hel even, ja? Oké. We zwieren. Dan ben ik ook klaar. Nou, nog net. Tje, met mijn betellen. Tje, dit is voor die jongen. Ja. Ja, top. Lekker chocolaatjes zo in de. Niet bruine. Oeh, en nog blauwe spikkels, hé. Wat een feest. Nee, ik ben net echt hierbij. En dat is echt snoep, dacht ik. Al je zoekers. We staan al drokken. Al je zoekers, heerlijk. Daar ben ik echt op. Hey, dankjewel. Hoi. Hoi de zaken. Ja, oliebollen en appelflappen. Zeg maar, wie komen zijn skoft? Die komt zijn skoft. Ja, helemaal goed, Jan. Doei. Zontje seconden. Zontje seconden Ja, bellen. ik wist zo iets van 30 seconden. Nou ja, iets. Oh, is maar hij langer bellen. Al de raaszaken. Dit ben grote bjem. Draaien grutten. Draaien grote kriesbjem. Die ben groot, Beb. Nee, dit is voor mij. Maar even vertellen, wat hebben we voor lekkers voor mij dan? Oliebollen zaken. Ja, oliebollen, Beb. Dit is voor mij. Lekker hoor. Olieballen hier. Wat vies je vasthaken? Mooi. Maar serieus, kom maar. Hier is ook nog een witte. Deze Ja, wie maakt alles? wat ik nog gezien. Ja, mas me aan helpen. Sure, maar het is green shit. Deze is al gezien. Of is die?
Of groene, de witte, met groene boom. Deze wat me versierd. Was bij jou wel helpen? Ja. Yes. Eerst oliebollen. Zin in. Wat helpen je me goed? Wil Lois ik helpen? Zal ik hier niet Ga hangen? je gewoon beën van haar. Zie je Dan doe maar in die been. Die andere hangen er Deze nog. beën. Deze. Deze gaat vaak goed. Nee, ik nog net zo. Super goed. Je achterhoofd net heel vol. Ja, doe maar gewoon wat joh. En dan pakken we ze aan er wel weer uit. Laat die vrouw die wel mooi in pelen. Maar je Hartstikke rijdt mooi. gewoon doen. Dat doe je maar. Doe wist wel wat men Ja, bedoelt. ja. Ja. Nog een beetje verder. Nou een beetje. Zo. Dit is Wat is dat, Lois? Lotte zuster. Een pietje. Die is mooi. Een piekje. Ik pak nog even Een een piek. Mammy, wat? Hoe heet dat? Een? Hoe heet dit, hé? Een? Piek. Een piek. Mammy. Oh, disco BM. Mammy. Ja? Nou, maak nog 2 grieën op mijn Ja, maar wel. Heb je mooie kerstmoeds op, Famke? Christ. Oh. Christmoeds, goed zo zeggen. Christ. Christ, ja, net kerst, Christ. Christ ben op tuutje. Christ moet zien hier. De wil is om een nocht. Klopt, hè? nog? Jingle bells, jingle bells. Slaaf. Ja, dan maar zeggen hoi en naar je dag. Slaaf. Vlog. Hoi hoi. Hoi, hoi. Hoi hoi. Yes. Het is kerst, joh. Wauw. Wauw. Maar zie je maar een schilder? Hoi. Christ. Hoi hoi. Hey, hoi. Hoi. Want naar je. Slaaf. Nou jongens, die hadden de meeste Christbem vol. Kom maar bij me zitten. Kom maar. Waar komt bij me zitten? Komt u maar. Het wordt het even, jongens, hè? Oh, nee! Oh, de kap! Ja, wat is dat? Dan doen we het zo. Wat zeggen we dan? Vond je dit een leuke Vlug. avond? Oh ja, je staat een blauwtoekoor. Heb je dat je wat uit het hey, Vond je dit een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtoenk omheen. En via het net de chiller te downloaden voor op een tablet als telefoon. Om te naar je chinsvlog. Hey, hoi!